Hey kijkers van Dus David Kraft, welkom bij een gloednieuwe Mytopia. Op dit moment dat je nu aan het kijken bent, is het best mogelijk dat de Mytopia server public is. Het is namelijk zaterdag en vanaf 8 uur gaan wij een poging doen om alles online te krijgen. Dus tenzij je bent een vroege vogel, laat dan even in de reacties vroege vogel achter natuurlijk. Maar als je dat niet bent, dan zou het best wel eens een keer kunnen als je het later kijkt, dat jij nu op Mytopia zou kunnen. Als je daar een rank voor wil, staat even in de beschrijving, shop.davidgames.nl kun je ook gewoon intypen. En dan vind jij Mytopia rank. Lekker meespelen, want er zitten al met honderden mensen hier, die allemaal de shit willen zijn hier. Daar komt het eigenlijk op neer. Doe even een like trouwens, als je het tof vindt dat de server eindelijk public is, want we hebben er de afgelopen weken gewoon aan toegewerkt, zeg maar. We hebben autootjes beneden staan, de hele plugin is aangepast, Jeffrey, je bent echt een baas. En ik heb natuurlijk nu een functie, namelijk minister van Binnenlandse Zaken. Voor de mensen die het niet meegekregen hebben, wij hebben... Oh, ik hoef niet eens te drinken, YOLO. We hebben... even eerst mijn bijl opbergen, sorry hoor. Ik ben helemaal van links naar rechts aan het praten, maar daar gaan we. En deze mag er ook in. Goed, we hebben een tijd geleden Mytopia nieuws geüpload, Dylan en ik. En daarin heb ik het gehad over groeperingen. Ik heb van de pirates die Wastelands willen gaan ownen met allemaal wapens, tot aan fangroeperingen die een fanstraat willen maken in een of ander stadje met het GameStop-huis en het Knolpower-huis en het DDG-huis en het TDT-café, wat je maar wil. Superleuk, maar we hebben het ook gehad over de Illuminati. Inderdaad. We hebben ook van jullie gehoord, David, je speelt een beetje braaf, je bent nou minister, maar je doet niks spannends meer, ga eens wat leuks doen. Nou, ik ga geen bank overvallen, flikker op, ik ben, sorry, goedemorgen, ik ben fucking level 9, hi, ik ben minister van Binnenlandse Zaken, ik heb een miljoen op mijn rekening, waarom zal ik risico nemen? Ik bedoel, like seriously. Dat is toch, dat ben je echt dom als je dat doet. Als jullie dat zouden willen doen, als jullie op dit niveau zitten, zelf weten, maar ik vind het te groot risico. Echter, naar aanleiding van dat, ik heb ook ooit gezegd in de video, ik ga niet alles meer publiekelijk zeggen, want dan kun je het niet uitvoeren. Dit hebben we ruim goed voorbereid. En de groep Illuminati is gestart door mij. Veel voorbereiding. We hebben inmiddels dus meer dan 30 man bestaande spelers en ook nieuwe spelers die samen de krachten gaan bundelen. Ik ga kijken of het lukt, zeg maar. We worden geen criminele organisatie. We gaan niet Wasteland overnemen. Wij willen op een slimme manier mensen op de juiste plekken, hogere posities zien te fixen. Eigenlijk de server ownen, om het zo maar te zeggen. En nee, dat heeft niks te maken met dat ik de eigenaar ben en dat ik OP ben. Iedereen had dit kunnen doen. Sterker nog, ik weet zeker dat de groeperingen gaan ontstaan. Alleen al uit tegenwoord van dit. Nou, ik ben zelf geen aangesproken leider van Illuminati. Ik ga het niet voor mijn naam zetten. Ik heb geen poster van de Illuminati hier hangen. Waarom? Omdat ik mijn plek niet kwijt wil maken. Zolang ik mijn mond dicht hou en niks zeg en niet direct interactie heb met leden van de Illuminati, waar ik het zo meteen ook nog even verder over ga hebben, kan niemand mij wat maken. Ik kan een rechtszaak gewoon zeggen, sorry, de Illuwatters? Ik heb geen flauw idee, want de video was dit, telt die als bewijsmateriaal. Wat we wel nodig hebben is een recruiter. Dus één iemand is de lul, om het zo maar te zeggen. Die heeft ook geld nodig, dus dat gaan we even... Het is zo verleidelijk om het hieruit te pakken. Hoe noemen we het? Binnenlandse zakenpot, maar dat doen we niet. Ik haal het wel van mijn bankrekening af. Dus dat. Kom, we gaan even lekker naar beneden. Dan ga ik lekker verder uitleggen. Ik heb een afspraak met hem. Met een gozer die heeft gezegd, I take the blame, I take the fall. Alsnog kan hij natuurlijk in de rechtszaak zeggen, ik heb geen flauw idee. Leden, Illumini, wat is? Ik heb geen flauw idee. Tenzij hij zo dom is om op camera betrapt te zijn, terwijl iemand anders een overval pleegt en hij staat erbij. Maar zo dom is hij niet. Dat is dus in feite de recruiter en het gezicht. Politie voor de deur. Oké. Dan moeten we even oppassen. Gewoon doorlopen. Ik ben de minister. Ik kan bijna schelen. Ik ga gewoon even pinnen. Niks aan de hand. Er zijn allemaal mensen op straat. Maakt dat maar niet uit. Mooie autootjes. Geld pinnen. Een van de eerste orders is dat hij een soort van clubhuis moet hebben. Dus denk aan een 20, dat is 100.000. Ik denk dat hij meer nodig heeft. Ik denk dat we gaan voor de 150, zullen we ietsje meer doen? Zo, 40.000. Daar heb ik zelf wel 8 ton over, ruim. En hij heeft 2 ton. Hij moet namelijk toch een pand zien te hebben. Gewoon doorlopen. Ik heb die Melanie en Jan de Engelman helemaal niet gezien. Kijken of ze me volgen is wel belangrijk, want ik heb in de... Oh, hi Sven. Alles wat je ziet.
Loop even mee. Is wel eigenlijk wel goed dit, beveiliger. Want hij mag toch geen flikker zeggen. Stilhouden tegenover de FBI director. Graag. Loop gerust mee. Ik heb toch een beveiliger die mij gevonden heeft. Maakt in principe niet uit, want mijn beveiliger heeft zwijgplicht tot de dood. Dus die gaat hier als goed is niks van zeggen. Ik was eens aan het vertellen over de mensen bij... Oh, trouwens, nou we hier naar binnen gaan, gaan we er ook een spannend muziekje bij opzetten. Ik heb er nou al zin in. Oeh, we gaan de parkeerplaats in. Zoals ik al zei, Mytopia was het begin. F5 was het begin. Misschien dat alle leden van de F5 ook wel onderdeel zijn van de Illuminati. Dat Dylan lekker meespeelde van... Huh? Een groepering? Oh, misschien heb ik de minister-president wel in mijn zak. Misschien heb ik wel 4 bankdirecteuren in mijn zak. Je weet niet wie er allemaal laat meedoen. Daarom is het ook super gevaarlijk om te praten over de Illuminati hier. Om te zeggen dat je erbij hoort. En om te zeggen dat je een hekel hebt aan de Illuminati. Want voor je het weet, pikken we je eruit en maken we je het leven zuur. Ik denk dat dit het is. Bovenaan. Juist. Dit zijn tekens, jongens. Als je dit ziet, dan weet je dat er wat aan de hand is. Daar. Oeh. Mijn beveiliger is nu extra opgelet. Zoals jullie zien heb ik 40 diamond blocks. Dat is 2 ton. Heb ik hier in mijn broekzak zitten. Dat is voor de persoon. En let goed op zijn naam. Spreek hem aan als je erbij wil. Maar 1 ding. Spreek hem niet aan. Geen idee. Hangt dit in het Knolpower gebouw? Het zou kunnen. Ik weet het niet. Spreek hem alleen niet aan als je denkt te infiltreren. Want je kan niet infiltreren. Want hij gaat ook niet vertellen tegen andere leden wie is. Dat is de grap. Oké, let's go. Let's do this. Oké, jij weet als het goed is wat je moet doen met dit geld. Komt goed, toch? Oké, top. Moven. We moeten niet bij elkaar gezien worden. Oké, Sven. Kom hier. Even wachten voordat wij gaan. Dit heb je niet gezien. Oké. Hij moet meespelen. Wat heb je niet gezien? Juist. Goed zo. Helemaal mooi. Hij snapt het. Komt een mooie maandbonus voor je aan zo. Hou ik van. Trouwe beveiligers. Vind ik mooi. Ik denk dat die gozer inmiddels wel weg is. Dus wij kunnen hem peren. Kom er maar uit. Zo. En wij kunnen weer lekker terug. 2 ton van mijn eigen geld als investering. En er stond volgens mij op de algemene bankrekening van de Illuminati. Verspreid in kisten. Het is uiteraard niet op een bankrekening zodat iemand kan zien. Oh kijk, hij heeft 8 ton. Hij zal er wel bij horen. We hebben inmiddels nu bijna 1 miljoen. Maar dit is rechtstreeks voor het clubhuis. Het gebouw van de Illuminati. Ik denk dat ik ook weet waar die gaat komen. Maar dat ga ik uiteraard niet vertellen. Mijn Minecraft crasht hem super hard. En dat geeft niet, want de muziek is ook zo'n beetje afgelopen. Dit was eigenlijk de hele aflevering al, jongens. Ik heb mijn betaling gedaan zoals je zag. Hij gaat ermee aan de slag. Hij wordt het gezicht van de Illuminati. Ik hou me compleet van de Illuminati. Wat is? Nooit van gehoord. Er komt nog geen Illuminati poster in mijn kantoor. Helemaal niks. En ik verwacht ook dat jullie je mondje dicht houden. Als je straks op de Mytopia server zit. Want ik wil niet dat er tips komen. Dat ik gelinkt word aan B. Keuning. Die je net zag. Of aan een overval die gepleegd is. Of whatever. Of een monopoliepositie van kleding. Om maar eens wat te noemen. Niet gaan slikken en klikken bij de FBI. Is niet tof. Deal? Beter dat je een vriend voor mij wordt. Dat je mij komt helpen met z'n allen. Allemaal je geld inleveren. Samen op een mooie plek wonen. En na een paar maanden zijn we allemaal miljonair. Ik beloof het jullie. Als jullie mij volgen, wordt iedereen miljonair op de duur. Ben je tegen mij? Doe maar niet. Like deze video. Abonneer op DDC. En tot de volgende keer. Bij een video waar jullie totaal niet gaan hebben over de Illuminati.